Nee, dat roepen ze toch? Zo, wapen! Wat? Zo, ik heb het gefilmd. Zo! Oh joh, ik schrok me dood. Ja? Is het aangeschoten? Ja. Ja, natuurlijk, want het schijnt niet doodsteken. Zo, ik schrik me dood, man. Oh shit, ouwe. Dit is echt zo. Oh joh, ik sta gewoon te oh. Zo. Ja, dat niet. Ik sta gewoon echt te trillen. Oh joh. Afstand jongens. Nou, we moeten weg jongens. Ik ga binnen, man. Gaan binnen. We mogen blijven zitten. Vaak met z'n schieten. Zo, man. Serieus. Dit is echt... Ja, maar ja, aan de andere kant, maar kijk wat hij net doen is, gaat hij er nog niet bij staan. Heeft hij iets aan... Hij heeft een wapen. Ze moet het uitlaten, niet filmen. Ja, dat is wel echt idioot, sta je daar niet te filmen. Op 5 meter afstand. Ja. Ja, ik kom niet in van Shit, gek. Hij schiet gewoon even. Dat is weer vast weggehaald. Je blijft ook gewoon staan als ze staan te schieten. Ligt er van bloed? Helikopter. Nee, holy shit, ouwe, dit is echt fucking. Kan je doorsturen zo? Ja. Ja. Nog motors, politieagent. Oh shit, man. Dus gaan afstand. Waar? Echt? Ja, want daar ligt iemand op de grond. Dat die mes hebben. En een traumahelikopter daarboven. Oh shit, ouwe, dit is echt fucking ziek. Het is wel gezellig hier. Dat moet je wel even doen. Het mes hoor.